Pieten. Klaas. Klaas? De laatste. Oh. Wat zeg je? Ethan, eerst eens even de stand van je handen op de riemen. Je hebt heel veel riem over. Dus probeer je handen iets meer naar het uiteinde van de riem te doen. Het tweede is, juist, kruip niet in je bubbel, maar let op wat er om je heen gebeurt. Kijk altijd naar je horizon. En het derde is, probeer lekker schoon uit te pikken. Nou, ik laat het aan jou over hoe ik aan de zijkant kom. Ja, inderdaad. Ja, dit is een paar klapjes naar bakboord. Heel goed. De zon is precies op tijd weg. En dat jij gewoon goed klaar zit ervoor, hè? Wat jij doet voor bij een catch, je trekt je schouderbladen nog een beetje uit elkaar om nog meer lengte te pakken. Dat hoef je niet te doen, maar dat maakt op zich niet zo heel veel uit. Dan ga je wel aanwennen om schoon te varen, uitpikken en dan los van het water te zijn.